hier is het begonnen. Daar, naar het oosten, lag een enorm grote heidevlakte. En die heidevlakte, die was rijk aan veen. Daar kon turf gegraven worden. En om die turf weer te kunnen afvoeren, moest deze vaart hier aangelegd worden. De vaart van Hallerwijk. Vroeger was het de slagader van een veendorp. Nu is het alleen nog een herinnering aan het verleden. Er zijn dan ook plannen hem te dempen, hier in het centrum van het dorp. Vooral de jongeren van Hallerwijk zijn tegen demping. Moet de vaart open of moet die dicht? Hallerwijk is een dorpje. Op Friese loon. Het is niks bijzonders. Het is heel gewoon. Toch kan je altijd weten dat je er binnen van de rit naar de turfveert dwars doorheen. Van deze veert wordt nou zijn dat een stuk dicht moet, omdat er hard en smarrig is en geen nut meer had. Maar meesten die dit zeggen, die vergeten dat zo'n stukje van het dorp die ik niet leerde. Ik zeg net dat het mooi is, maar hij jet erbij. Hallerwijk, die veert is van die. Hallerwijk. Hallerwijk is ontstaan uit turf. Meesten wennen daar haast eerst in neert, die lutsen ik mij naar het eerste met de turfgraverij. Maar op een gegeven tijd bleven ze dit toch hangen in Hallerwijk. Lippen eerst met de veert. Maar toen, in 1980, waren er in een actie viert voor dat een stuk van het veert dicht moest. En die actie die smeert weer reactie op. Eerste actie. Fokke Visser, die vastzitter van de ondernemersvereniging, hij zet het op. Heid Fokke, Jansson. Hier wen je hier met de winkel. Ja. Ja? Ja. Ja. Meubels. En wat wie je voor dan? Stoepke? Een licht stoepje. Ja. En dan krijg je het trottoir. Trottoir? 4, En- 6 tegels? Nou, nee, ik vind het eerst, ik denk fjouwer. Fjouwer. Ja, fjouwer Dan tegels. ben we hier. Ja. Ja. En dan kwam je al op bij wij. Dan kom je bij die. Ja. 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 En dan hier een berm. Ja. En dan krijg je de veert. En aan de andere kant van de veer, dus die in de BM. Ja. Bij daar. ja. Ja. En dan hier ik weer de berm en de wei. Ja. Hè? En dan ben je dan weer er weer een trottoir bij die mensen vlak voor de door langs. Ja. Dit is het plan waarin dus de 300 meter gedempt zijn. Dit is echt doeltreffend, veel parkeergelegenheid, makkelijk voor de mensen en veilig. Dus echt het geheel gezellig gemaakt voor het winkelende publiek. Hier ongeveer waar de vaart is, hier bij de wal ongeveer. Daar komen dan zo de parkeerplaatsen. Waar jij nu staat eigenlijk? Ja, ongeveer, ja. Wat doe ik spelen in Hallerwijk hetzelfde hier wie Douwe en Wolf, een confectiebedrijf met 64 werknemsters, dat in een dichtgier. Actie, bezetting. Dat zolang als het nodig is. 3 maanden volhouden. 3 maanden volhouden. En wat had het doen? Niks. Dan leven je hem in een dorp, wat op dat moment ik midden in de discussie zit van mat nou al of net de veert dicht. Dat is een economische discussie. Dan krijg je er 64 vrouwen je ontslag. Betekent dat dan ik een oren sfeer in zo'n dorp? Ja, die hele veert hier net dicht is bij mij persoonlijk volledig voorbij gegaan. Ik ben nooit naar een samenkomst geweest dat ze praten en dat is een paar keer hier in het dorp West. Ben ik eigenlijk nooit bij West, want wij zijn met heel andere dingen bezig. Felix ziet er een mal van met, zo'n lettermal. Misschien voor karton. Hè? Voor karton of voor karton woorden of iets. Hoe lijkt het zo? Ja, dat weet je.
moet je gewoon liggen. Ja, voel je dan ook weer. Wat is het? Spandoek. De veert met etenbloed. Dat is gewoon Fries, hè? Dat betekent gewoon dat de vaart moet opblijven. Jammer voor de knoopmijn, hè? Reactie. De actiegroep Behoud de Vaart. Die hebben we in eind vorig jaar is die opgericht door ons tweeën. Met het doel dus het behoud van deze vaart. Ja, deze vaart heeft heel Hallerwijk gemaakt. Ja, vroeger kwam... Dus geschiedkundig, niet gevoelsmatig? Ja, die zijn... ja, ook. Ja. Maar kijk, het is graven voor Hallerwijk. Door die vaart is Hallerwijk ontstaan. Ja, en die vaart heeft altijd het gezicht van Hallerwijk bepaald. Dus zou je dit gedeelte nu dempen, dan vind ik gelijk een stuk van de karakteristiek van de dag weg. En het verleden is ook weg. Als je dus de kaart erbij pakt, dan kun je dus ook zien dat Hallerwijk precies in het hart ligt van de 3 noordelijke provincies. Laat eens zien wat daar ligt. Dit is de vlag. Hart van het noorden. Heeft mijn vader ontworpen. Gemaakt, zullen we maar zeggen. Vind jij dat ook? Koopcentrum Hallerwijk, hart van het noorden? Ja, het zit in het hart van het noorden, hè. Maar wethouder Duursma zei doe al. Het wordt nooit een centrum van een koopcentrum van het noorden. In 1980 waren 5 Hallerwijkster jongeren op een heidedel zetten door de icon. Wij helden ze 22 jaar later weer op. Ik heb al ander werk gevonden. Wat ga je nou doen dan? Utrecht, NS, Nederlandse Spoorweg. Je gaat naar Utrecht? Nee. Dus je gaat Hallerwijk verlaten? Ja. Beter werk dus, betere toekomst. Vind je het fijn? Ja, ik vind het wel leuk. Ik ben in april 81 vertrokken. Toen ben ik bij de spoorwegen begonnen en ik werk er nog steeds. Zegt het helemaal net zitten in die piekerslagerij? Nee, dat zei ik toen al, het weer tijdelijk. En gelukkig ga ik wel werk vinden. En het vond op me goed. Ja. Hallerwijk kon je niks schillen? Ja, Hallerwijk kan je wel wat schillen, maar je moet ik verder zien. Evert, Hallerwijk kan jij alles schillen, hè? Ja, ik denk wel dat ik het bloed. Ik ga er alles mee in principe. Ik ben er geboren en ik denk net dat ik er wijk. Nou, hoe stoor ik net in de piekerslagerij vertellen? Nee, ik ga er wat zien in die werk, maar ik werk nu 12 hier bij de Nederlandse wegenmarkering. Dat bevalt me best. Ja. Is Hallerwijk verloren? Hallerwijk is wel verloren, maar als je er altijd bloeien wijn zeg maar, dan groei je erin op. Dan valt het net zo bot op. Blijf liever thuis. Ik dacht wel als het er echt niet anders kan. Ik ben interieurontwerper. Ik werk nu al inmiddels 16 jaar bij hetzelfde meubelzaak. En daar ben ik dus verkoopster. Is dat 22 jaar lang toch dat koer? Nee, dat heb ik zeker net dacht. Dan ben ik heel horen kant op rollen. Dan ben ik 2 jaar later alweer om in Hallerwijk. En ik werk nog steeds in hetzelfde huis. En, niks verloren? Nog steeds dezelfde relatie. Het zoer zo oors, maar... Niks aan. Het is gelukkig ga je bij hetzelfde blijven. Ja. Je Kroet, die bent het nou in Leusden. In Leusden, ja. Leusden, bij Utrecht, de Werkerstik. Ben je bewust voortgegaan uit Hallerwijk vroeger? Ik ben nog heel lang blauw. Ik ben pas, denk ik, in 98 zei iets voortgang. En ja, gewoon omdat ik foto wil. Ik denk van, ik ben nou wel klaar. Ik wil eens ergens oorzien. Ja, toen ben ik in Utrecht te landen gekomen. Want ja, dat is dan toch een groter kantoor en er zijn meer mogelijkheden. Hier zit je gelijk vastgeroest. Vind je? Ja, dat vind ik. Dus jij bent toch niet zo blij met Hallerwijk? Nee, ik vind sommige mensen moeten wat losser worden. Ze zijn allemaal zo strak en allemaal volgens bepaalde regeltjes. En als je maar een beetje anders doet, nou, dan ben je gelijk, eigenlijk uitgestoten. Dan roddelen ze en zo. En bijvoorbeeld Groningen, ja. Het zijn heel andere mensen leven daar. Ja, ik ben benieuwd om te zien hoe dat allemaal gaat daar. Het is ook best wel een jaartje heen of zo. Ik ben wel in Grijnswest, ik had gestudeerd. Ja. Maar
Ik ben hier nu 8 maanden in Noorwegen, ja. En de bloestik? De bloed voorlopig wel, ja. Ja, dat bevalt prima. Ja. Halverwijk is net het plak dan van meesken om te werken en te waaien? Ja, dat weet ik net. Als je gelukkig bent, dan mag je bloeien, denk ik. Nou, de wie kon strijden, de spandoeken die hangen boven de veert en het wie een vreemde sfeer, vond ik het. Wie dat zo belangrijk, die veert al of net dicht? Of wie dat gewoon maar wat er tussen mensen zie je, tussen jeugd en ouderen zie je? Ja, dat had ik nooit goed begrepen wat het nou precies is, maar wie won strijd. De werden vragen van wat was het, je hebt me of dicht, ja. Dat weer gewoon heel moeilijk. Dan ging ze maar mij in de meute. Als bij een groepje stond wat zei dicht, nou ja, dan zit ik maar dicht. Want stel je voor. Maar dat weer echt een groep? Ja, dat weer een groep. En dat weer meer een groep zeg maar, van de jeugdzoos uit. En zo werd het in de jeugdzoos zeg maar, helemaal in die verhaal niet rond. En dan je wat Karin zei, je er automatisch mee, omdat je bent jong. En dat Douwe Wolf project, dat weer de buurt helemaal niet inholen. Dat werkgelegenheid, nee, dat zie je er toen niet in. Dat zie ik net in een van je families of... Nee. Dan telt het net dus. Dat is, Nee, ja, als jeugd zijn gaat dat net in je om. En dat is net belangrijk op dat moment voor de jeugd, zeg maar. En dat werkgelegenheid. Je ziet een squal en je in oren denkt dat jeugd zo, dat is heel belangrijk. En daar zie ik je dan een hele prot. Moet de vaart open of moet de vaart dicht? Open. Maar Corrie werkt in de winkel. Ja. Ja. Vies ook, het is toch goed best dat ze dichtsmieten, hè? Nee. Ik ga dan een heleboel mee met de historie van het dorp en ik vind nog steeds dat die veert en mijn breer en al gewoon bij de historie van Houwelwijk, ja, zelfs 30 jaar later. Ja, maar vroeger het wie ik hartstikke mooi als je zwinters schaatsen. Ik ken net schaatsen, maar wie in de jeugd wie de bregen, de schaatsen onder en dan gangen ze. Ja. Nou maakt ze boeten in het dorp. Dus wat dat betreft een stukje nostalgie is ik voor. Dan ben je niet maar nog een stuk verder. Dus dat wie vroeger ik volle mooier. Ja. Maar ik ken het net begrepen, want als je Sint-Wurg ergens komen, dan willen ouderen dat het zo bloed zet het wie. Ja. En jongeren willen wat verhoren. En je weet krijgen we om. Ja. Als je ouders is het zo makkelijk, dan is het jeugd. Nee, het maakt oors. Maar ik denk dat dat gevoel er ik wel een beetje. Is het weer recalcitranties in je ja, ik denk ook dat er een stukje in zitten had. Nou, Evert kreeg jij er ik al van. Je weer als jeugd win je een groep. Ja. En als groep hiermee bepaalt dat die 14 op een bleeuwen moest. Ja, maar hoe bepaalt die groep dat? Nou, dat is dus de grote vraag. Ja, maar wie een wat grutter, hè? Wie een wat ouder. Iedereen wie daarvoor. Dat er iepen blauw. Ik ken me niet meer herinneren bij een grote groep. Je sluit je aan bij een grote groep en de grootste groep wie toen in u zeggen wie Shinadem. Ja. Ik denk ook wel de enter, dat wie natuurlijk de jeugdzoos. Ja. En vanuit de enter, de leider daar waar wij altijd kwamen, die zei ik en ja, daar gingen wij alle jaar in mee. Ja. Dat wie de jeugdzoos waar alle jeugd bij elkaar kwam. Dus die man met zijn groot bud die bepaalde precies hoe het al herinnert is. Ja, maar dat wie gewoon wat ouder, hè? Hij in de hut zei die wie een krek wat ouder als u. En ja, die wie ik oors dan ik wil net zeggen dat ze alternatief vinden. Ja. Dat wil ik net zeggen, maar voor die tijd winnen ze zeker wel alternatief. Mensen van je doel een beetje alternatievelingen, je bent nou gewone burgers. Dat ben wel in het Westen. Dat ben wel in het Westen. Je stappen wel wat ik bedoel. Ja, goed. Nou ja, ik kan me wel voorstellen dat men dat van toen. Ja. Hij hem ooit lul geweest op iemand die het oorstocht? Nee. Ik had er nooit een. Er waren ook gewoon in de dorp die gewoon mensen die bepaalde uitspraken die in hebben, die werden erop aansjoen. Nee, dat soort rancuneuze gevoelens heb ik nooit gehad, never. Maar Fokke Visser hiet nou nog Fokke Demp in het wat. Ja, maar dat had hij niet jong. Nee, maar ja, veel in zijn bij nam. En die naam had hij toen het hier ging en zelf wel heel nemen. Fokke had toen een hele ongelukkige uitspraak die in. En dat van heel veel mensen werd dat hem achtervolgen. Wat voor uitspraak dan? Nou ja, de veert maar tegen Fokke Demp en hoe ik hoor mensen, hoe hij zei voor degraderend op een mensen del. En ja, dat mag dus, dat mag je net net. Van welke kerk zijn jullie nou allemaal? Jouw eerst? Gereformeerd vrijgemaakt. Ik heb geen kerk. Ik ben van gereformeerde kerk. Baptistenkerk. Nederlandse van de kerk.
Maakt dat doe wat uit? Volgens mij maakt het dat net uit. Van in welk milieu je komt als jeugd. En je vrienden die zeggen van we bent zin. En doe zit toevallig bij de zoon van een van die, dat zei ik. Zei van ja, dan heb je het wel moeilijk. Ja. Want je dan zegt van ja, ik wil me die jongen niet nog afvallen. Dan ben ik zin natuurlijk. Ja. Maar het is zo moeilijk om dan te zeggen, nee ik ben zin want mijn heid. Ja, maar wie vroeger ik net te sprake mijn heid of mijn daar ging het helemaal net vanuit. Nee. Dat ging puur uit de jeugdzoos. Die zoon van Visser, wie het met vis in Jan huid Visser, ja. Ja. Die ben er wel ja, bedoeld. die zegt naar mijn eigen in zijn eigen toekomst hè? Ja. Die wil de zaak nemen. En dat is heel logisch. Maar dat bedoel ik. Je hebt zeggen geen toekomst? Nou, dat weet ik niet. Dat ga ik we doen net we zeggen het nut net ervan in. Nog krijgt de jong weer. Ja, dat je nou net in de toekomst staat. En ik denk dat de jeugd zich dus duidelijk thuisvielde in de situatie dat het in het dorp weer. Ja. We hier helemaal geen behoefte aan verhoring, aan vernijing. Blijkbaar vonden we het al hier prima zat het weer. Het zou mooier Westha als er gewoon deels iepen en ja, maar wat wetter wordt het toch wat smoeken. En dit jet er ik bij. En dat hier kent, maar goed. Ik begreep dat als je hier toch wegkomt, als je een comité begint. Dan kom je net. Praat misschien als een dominee. Dus dat bedoel ik het net. Het enige wat ik zussen wil, als de tichtje is te let. En denk hoe het om je worden. Dan krijg je spiet. Want ticht is voort. En voort is kwiet. Ik zeg net dat het mooi is, maar hij had erbij. Al de week, die veert is van die. Denk om die veert. Al de week, denk om die veert. Denk om die veert. Al de week, denk om die veert. We krijgen een ruime kruising dus in het centrum. En wij zien dus dit plan verkeerstechnisch goed, omdat we hier in het centrum ruimte krijgen. Je krijgt dus dat het verkeer over 3 bruggen ontlast wordt. Het verkeer van richting Norg, het verkeer richting Baskemeer kan allemaal over deze brug. Je krijgt dus dat deze brug minder belast wordt. Zoals je ziet hebben we hier een enorme zee van parkeerplaatsen. Do en Visser staan bij een maquette. Ja, en je mij beide, bij de 40 vooruit telen en de weer intelen. Zeg maar. Het wie wel liek op, dat bedoel ik. Ja, dat gaat liek op. Klopt, helemaal. Maar die maquette die kwam even die weer wat later in beeld. Hè? Die kwam even wat later in het spel terug. Het was een hectische tijd. We hebben wel eens jongens op bedlijn, dus dat we dachten in de winkel ruiten dat ik uit. Wat verandert het in je gevoel als die vaart dicht zou gaan? Dan is Hallerwijk niet meer. Dan lijkt het op erlijke plaatsjes in de omgeving, dus waar ook een vaart geweest is. En die ze ook dichtgemaakt hebben. En ja, het is moeilijk om dat uit te leggen. Dat is gevoelsmatig. Ja? Nee, ik denk dat je hier zou moeten wonen om dat echt te voelen en dat die vaart erbij hoort. Ja? Ik dacht wel dat je er echt Hallerwijk voor moest wezen om dat echt te kunnen voelen. Niet ik leuk? Oh, dat zeker, hè? Ja. Dat is een ook hele proffen opstussen, hele hoop. Ja, leuke dingen die we zeggen met een boordje toen naar het gemeentehuis de Wester mijn handtekening aan te bieden. En zo soort acties weer wel leuk. Op 25 februari dan hebben we een hierzitting, of een hearing. En dan is het definitief of er open of dicht gaat.
Voordat u begint, graag even uw naam. Mijn naam is Heine Hut van het actiecomité Behoud de Vaart. Goedenavond, dames en heren. Wij zijn blij dat u hier in grote getalen bent komen opdagen. Dat getuigt dus dat de vaart terdege leeft onder de bevolking. Wij moeten rekening houden met onze kinderen, ook voor later. En dicht kan altijd nog, maar open nooit meer. We hebben dus allebei de plannen bekeken. En we hebben ook onze aandacht geschonken. Dus waar is nou het veiligste te parkeren? En dan vinden wij als ondernemers dat het A2 is. Want als dat goed beveiligd is met zebra's, dan hoeven daar echt geen ongelukken te gebeuren. Dank u wel. Ik wil even wat zeggen. We hebben het over verkeersveiligheid gehad. We hebben het over parkeergelegenheid gehad. En dat was allemaal om het even. De ene misschien een beetje beter dan de andere. Ja. Maar ik vind dat we nou tegenwoordig leven een enorme dure tijd. Ik denk dat de gemeente ook rekening moet houden met de kosten. Waarvan die 4 ton die van ons plan overblijven, kon de gemeente dan maar boven laten lopen. Dames en heren, er zijn uitgebracht in totaal 375 stemmen. 5 ongeldig. 12 blanco. Alternatief A2. 165 stemmen. Alternatief B2. 156 stemmen. En toen juichte hij hem een beetje. Oh, dat kan ik me net herinneren. Nee, dat staat op een film. Oh, dat goed. Bill liegen net, maar ik kan me net voorstellen. Nee. Dat had het... Nee, want we weten net niet, maar dat die toegang gaat open. Ja, ik vind, en dat is nogmaals mijn heilige overtuiging, als daar een goede reden naar voorstaan hier bij u, die politiek wat toekerwest hier, dan hebben we denk ik het kantelpunt wel krijgen en dat het in het voordeel van u is hier. Los van het feit wat ik een medeer hier dan niet in hier, maar dan hier het waarschijnlijk oorzaken kent. Hoeveel bedrijven winkelbedrijven ben er bijkwamen in zeg maar tussen 80 en 90? Net volle. Is Halderwijk mismakken? Zo? Ja. Vind ik wel. Ja? Ja. Als zo lijkt het een heel mooi centrum. Als het zo is als Nijs, dan is het in China hebben ze dus in Peking hebben ze het plein van de hemelse vrede. Maar hier hebben ze het plein van de hemelse stilte op Nijs. Het is gewoon één groot autoloos plak. Ik bedoel, hier naar wat en houdt op de deur. Ga je echt meer verzinnen in die jaren daarna? Dat is moeilijk te zeggen, hè? Je weet net wat er dus gebeurt. Wie had het arriveerde Iepenblauw hier, dus dan... wij hadden dus wel, dus... wij zijn er toen, na die tijd, nog wel steeds teruggeroeid. Ja, nou... De vissers zijn wel verdwenen uit haar oude grote winkel in het centrum en zitten hier aardig litser. En zei er meer. Ik zou wel eens willen weten van dat de middenstand inderdaad meer klandizie trokken had. En dat het inderdaad beter weer is voor hun en voor het dorp zelf. Maar er bent er meer winkels komen. Ja, maar de helft, ja, maar de helft is ik wel voort. Want ja, maar nee, maar het doel voor de meesten die er doen zijn, er zijn meer winkels komen. En er komen auto's voor parkeren. Ja. Nou, ik denk dat het voor die mensen die dat dicht houden wel geholpen had. Absoluut. Ja, de jeugdzoos, dat weer voor u, voor mij in principe wie dat alles. De Bregen. De Bregen. Je stond even met de hele Bromma Club op het hoekje bij Spijker Super, zeg maar. En dat weet je gewoon, hè. Je komt met squallen eten, hup, naar de Bregen of naar de jeugdzoos. Dat weet je gewoon. Daar wie er net altijd tevreden mee, maar... Nee, maar ik bedoel, de jeugd had hier in Halderwijk, ik woon hier aan de weer helemaal geen zoos. Ik bedoel, dan denk ik bij mezelf, wat ben ik toch blij dat ik dat die het voor mij maken ga. Dat ik een onderdakje, zeg maar. He, dat je jongens naar hoe die het andere ergens in goed. Maar dan plaats van rondzwerven door het dorp. Ben je geschrokken van jezelf, zo'n tweedeling dat je hem in het dorp maken? Nou, ik weet dat een tweedeling weer. Ik bedoel, ik ben erachter gekomen dat er een tweedeling ziet. En dat het nou aan de hand van u kwam, dat denk ik net. Want die tweedeling is uiteindelijk toen weer er. En dan zit er nog wel een beetje een tweedeling in het dorp. Maar goed, net, er zit last van de veert.
Maar wij hadden toen wel wat losmaken voor en zien. Dat je wint of voor of je wint zien. Dat we inderdaad heel actueel doen steeds. Als je wel vroeger dieren met die veertacties, daar leer je altijd voor natuurlijk. Hè? Dus zodra je beginnen met een actie, eerst beter onderbouwen. En wat meer informatie en dan proberen. En dan, ik meer politiek? Nou, in ieder geval eerst een gut spandoek erbij. Het is nou wel 30 jaar lang, maar die man, die Vakker Visser, die boer toen echt die veer dicht had, die heeft nog steeds Vakkerdam. Ja, die naam had hij in principe nog wel eens. Hè. Maar je roept het net zo vaak meer uit. Maar als je dan weer weer omkomt, is het altijd Vakkerdam. Ik ben dus ook erelid van de club. Ik ben de enigste erelid. Daar ben ik uiteindelijk wel een beetje trots op. Ja, ze willen eigenlijk toch wel een turfroute-idee. Er zijn een paar mensen van de oude garde van toen die toch een soort van turfroute in Hallerwijk willen. Ik denk dat er absoluut kansen is voor Halderwijk. Kansen in de toekomst om de veert hier te krijgen. Dat denk ik absoluut. Zou je de werkactie van vieren maken? Als ik de mogelijkheden heb, ja, ik zou mezelf nog een keer vol mijn passie pompen kennen. Zitten van, hé, dat je een keer zien aan. Absoluut. Nou, beginners. Ja, beginners, ja, klopt. Goeie. Ja, maar, nee, maar we kunnen eigenlijk meer met die spandoek hebben, maar eerst hebben we het goed voorbereid en dan met een spandoek komen. Ja. Dus we kunnen nog net één keer zitten van bier maar even. Nee, dan maar steeds hebben we goed voorbereid. Ostengraven de Veerderiepen in het centrum. De soort Veenhuizen staat op een erfgoedlijst. Ja, daar soort de mensen, als ze het één keer beboord, daar in Veenhuizen binnen, kan ze zeggen van hey, 4 Halderwijk drachten, Bakkeveen drachten, Friesland in. Door juist de noordelijke turfroute. Dus moet je 22 hier laten zeggen van het moet nog maar eens een keer in beweging zet worden en we moeten het maar weer omdraaien. Ja, vind ik wel, absoluut. Ja, dat moet voor mij gooien. Ja.